opgelet, vierde herkansing en laatste herkansing, 5 plaatsen nog voor de kwartfinale. Goeie start voor die. Van Rob Kraaiel. Aanval van 142. Maar wordt opgesloten in de eerste ronde. Stonden de wielen naar elkaar toe. Soortmeester in de eerste ronde wordt opgegaan. En doet hij het ook weer beter dan de 268 meter rustig. Rode vlag situatie. Rood. Drie auto's sparen, het water loopt eruit. Bij. Ja, even de kraan erbij. Misschien nog hier eventjes. Opgekocht is daar. Nog even gekeken bij me. Er sluit weer aan. We gaan snel bij je auto weg, jongens. Je zit er nog bij. Wacht even. Bij je auto weg. Patrick Jonker doet over de kop geweest. Vervolg. Aan de leiding van het besloten, maar de rest van het veld lekker dichteraan. 193 fijn, over die gaatje vallen. Stommel aan de binnenkant, zo nog een beetje naar nog even te raken. Gaat allemaal goed. 193. De 223 van André Hummels en de 296 van Rob Kraaiel. Dat is nogal heel veel uit elkaar. De eerste 5 keer het goed te maken. En hier in achter de 169. Stefan Simon. En die van Amsterdam. Hebben we weer een strijd hier al die drie auto's bij elkaar. Die drie auto's bij elkaar, die krijgen volgens mij op die 5e plaats. 223 zit erbij. Andere Hummels, 193, ja, 296, die ruimt zijn kant. Rob Kraaiel. 223, die 5e plaats. Bedankt. Aflopen we weg naar die 5e plaats. Dat liet hij niet over zijn kant gaan. Brian over hier. Kijk, dit is de winnaar, Marco opgesloten. Keurig gedaan, 163 van Hammers. Van even geschoten, boodschuiven. Dan hebben we de rest van het veld. Helaas met snel.